Soms lijkt een straf voor een ernstig delict aan de lage kant. Dat komt omdat er na de celstraf nog TBS zit. TBS, oftewel ter beschikkingstelling, wordt opgelegd aan misdadigers die gedeeltelijk of volledig ontoerekeningsvatbaar zijn. Maar wat is het nou precies? Stel je voor, een man krijgt 10 jaar cel en TBS voor moord. Hij wordt dan één van de ongeveer 1600 TBS-patiënten in Nederland. Na een celstraf komt hij in een van de 11 klinieken in Nederland terecht. Er wordt een behandeling gekozen die moet helpen om de man weer terug de samenleving in te laten gaan. De behandeling moet ook zorgen dat de kans op herhaling minimaal is. Deze behandeling is vrijwillig. Niemand kan worden gedwongen deel te nemen aan een behandeling. Gemiddeld zit een TBS'er 8 jaar in een kliniek. Er zit geen einddatum aan de TBS-behandeling. Elke 2 jaar wordt door een rechter bekeken of de TBS-behandeling wordt voortgezet of gestaakt. Mocht de man helemaal niet behandeld willen worden of nog niet geschikt zijn om terug de samenleving in te gaan, dan blijft hij in de kliniek zitten. Mocht uiteindelijk blijken dat de man nooit geschikt zal zijn om terug de samenleving in te gaan, dan komt hij op de long stay afdeling. Hier stopt de TBS-behandeling en de man komt waarschijnlijk nooit meer vrij.